Dit is de Bieningsdag van de jubilerende christelijke plattelands vrouwen in Drachten. Zij vieren hier de 80-jarig bestaan. Voor deze vrouwen is de Frieske identiteit heel vanzelfsprekend. Maar bij die identiteit denken de vrouwen aan heel verschillende zaken. Nou, ik vind de Elfstedentocht altijd wel heel belangrijk en de Friese taal. Alverstedentocht, Leerpijziekje. Nou, het Friese landschap ook wel. Friese taal vind ik heel wichtig. Het Friese volkslied natuurlijk. Ik hou de Friese taal in ere. Ik praat thuis Fries en ik laat me ook net de mijn taal verbreken. Bernburg is lekker. Had toch echt iets, hè? Friese muziek vind ik echt prachtig. Het Friesk Cultureel Planbureau maakt een lijst van 18 Frieske zaken, die als het Friesk volkslied, het Scootjesjiln en Berenburg. Meer dan 1600 panelleden reageerden op de vragenlijst en dat levert een duidelijke top 3 op. Daaruit blijkt dat de Elfstedentocht echt op nummer 1 staat. Dat is nou echt iets typisch Fries, naast het Friese landschap. Daarnaast zien we ook dat de Friese taal door veel Friesen wordt gezien als een belangrijk onderdeel van die Friese identiteit. Het ijziekje, dit hier dags heel vaak in het Nijs, wordt minder belangrijk voor de Frieske identiteit. De Alverstedentocht, voor het laatst houden in de winter van 1990, staat bovenaan. En nou wat, nevens het Friesk Sociaal Planbureau zullen er 3 soorten Friesen wezen. Ongeveer een derde van het panel bestaat uit de Grutske Fries. Dat zijn mensen die zijn de panelleden die zijn heel erg trots op Friesland en dragen dat ook graag uit. Dus, ze hebben echt hart voor Friesland. Dan heb je de grootste groep, dat zijn de bescheiden Friesen. Ze zijn nog steeds ontzettend trots op Friesland, vinden dat een mooie provincie, maar dragen dat iets minder uit. Ze zijn iets bescheidener. Dan heb je nog een laatste groep, de derde groep, dat zijn de Nederlandse Friesen. Ze staan wat neutraler ten opzichte van de provincie. Belangrijkste conclusie van het onderzoek? Er is in Friesland een breed draagvlak voor het beleid van de provincie om de Frieske taal en cultuur en de Frieske sporten te stipjen.